wat vertellen wat een leuk verhaaltje wordt. Over ons in Thuishaven hier aan de fjord. Waar drie leuke huisjes dansen op de kaai. En ik vertel van onze avonturen in de baai. Is Rika verdrietig, vertellen we een mop. Een trollen gooit de vissen nog een keertje op hun kop. En als de wind huilt in de dikke verre mist, dan danst de baard van Joris een vrolijke twist. Hey, kijk eens wie daar vaart. Er is niets dat hem zorgen baart. Elias die durft overal wel te varen, maar soms let hij even niet op de gevaren. O jee, dat ging maar net, maar onze Elias heeft de veer gered. Elias! Ja, ja, Boris. Wat een prachtige dag vandaag, vind je niet? Zeg, je waarschuwt me wel als ik rood word van de zon. Boris, mijn gezicht voelt intussen al een beetje gespannen aan, weet je? Ik ga maar even naar Goliath. Die heeft vast wel wat zonnebrandcrème voor me. Oké dan. Leuk je gesproken te hebben. Oh, wat een heerlijk rustige dag. Heb je een haai gezien? Hey, paparazzi! Nee, maar! Kijk, daar hebben we Elias. Werelds kleinste reddingsbootje. Het lilliputterbootje. Om kabouters te redden. Wat doen jullie in Thuishaven? Wij hebben gehoord dat er een beroemde vogel in deze omgeving is neergestreken. Wat? Wat? Een beroemde vogel hier in Thuishaven? Ja, welke beroemdheid zou hier nou willen wonen? Precies. Wie bedoelen ze? Oeh, hallo daar, magere bonenstaak. Weet jij misschien wie het is? Ben jij wel lekker? Ik ben aan het werk. Als je weet wat dat betekent. Jullie moeten echt niet alles geloven wat je hoort. Nee. Kom, we gaan. Hier is geen verhaal te krijgen. Nee, jongens, kom op. Hier is geen behoorlijk verhaal te krijgen. Sukkels. Zouden ze meeuw misschien bedoelen? Meeuw? Een beroemdheid? Dat is weer genoeg speculatie, reputatie en sensatie. Hup, aan het werk. Ik ga naar de visgronden eens kijken wat die paparazzi uitvoeren. Zeg, hoor eens. Heb jij hier een beroemde vogel gezien misschien? Klep dicht, stukkelblaasmatras. Hier zitten helemaal geen vogels. Alleen enorme scholen vis. Oh. Een boot die chockvol zit met vis, dat is toch een paradijs voor alle vogels? Ach, houd toch op met die onzin praat, jij. Die hebberige vogels hier krijgen nog geen sardientje van me. En nou ophoepelen jullie, dan kan ik tenminste weer door met mijn werk. Hoor ik iemand krijzen? Sardientjes, blikje. Lekker scheet. Shaggy, wakker worden. Wie, ik? Heb je hier paparazzi gezien? Wat?
Pizzeria's? Hier in de haven? Nee. Nee, ze heten paparazzi. Ze zoeken een beroemde vogel die hier in de buurt zou zitten. Bij Boris. Moeilijkheden bij Boris. Oh, nou dan weet ik wel waar ze zijn. Zeg, Meeuw, hoe wist je dat ze een beroemde vogel zoeken? Beroemde Meeuw? Beroemdheid. Misschien kun je een dansje voor ze doen. Ja. Weet jij soms waar de beroemde vogel is? Ja, vertel op. Zeg eens wat, vaccinelichtje. Jij weet vast wel waar hij is. Jij weet dat vast wel. Hallo, oeh, ding dong. Of word je er nou van niks te zeggen? Hé, hey, jullie daar. Wat zijn jullie aan het doen? Hou op met Boris pesten. Wij pesten helemaal niemand, toch, onderdutje Boris? Wat vind jij van wel soms? We houden hem gewoon een beetje gezelschap. Laat hem nou maar gewoon met rust. Er is hier helemaal geen beroemde vogel. Ah, beroemde vogel. Beroemde vogel. Beroemde vogel. Beroemde vogel. Ja, maar help hem dan. Help hem, Elias. Elias, help me toch! Bedankt, Elias. Oh, heel erg bedankt, Elias. Bedankt dat je hem gered hebt. Wat een geweldig verhaal, dit. Geweldig, Elias. Je bent een held. Elias, kijk eens, de beste. Elias, kijk eens, de Het is toch geen beroemde vogel? Volgens mij is het een doodgewone meeuw, hoor. Nou, dit is niet zomaar een meeuw, hoor. Maar dat is fantastisch. Een dansende vogel. Mooie verhalen. Alles is hier dubbel. Heel erg bedankt, Elias. Dank voor je hulp, Elias. Ik wist niet dat je kon praten. Ik ben gewoon verlegen, omdat ik zo stotter. Ik zal je niet uitlachen. Soms is het juist fijn als je anders bent dan de anderen. Kijk maar naar mij. Ik ben de allerkleinste reddingsboot, maar daardoor kan ik in de kleinste grotten waar anderen niet in passen. Elias! Ik heb gehoord dat er een paar paparazzi zijn die foto's willen maken van een speedy, een coole speedboot. Je moet niet zomaar alles geloven, Speedy. Ze zijn weg, Speedy. Echt? Hallo? Joehoe! Paparazzi!